Anders word je fattig boem boem. Drink meer water, dat is goed. Het is ook beter voor je toets. Oogpunt! Waterhek! Kruiken, zeiken! Waterhek! Hellen, parkers! Waterhek! En als je niet gelooft, heb je water in je hoofd. Je houdt misschien van lekker warm weer. Maar dat doet de natuur veel zeer. De afgelopen zomer was het veel te droog. Voor de planten en de dieren was de nood heel hoog. Een cool project voor de bovenbouw. Spraakwater is echt heel lauw. We leerden over milieu en water. Superbelangrijk voor nu en later. Oogpunt! Waterhek! Gemeente Tilburg! Waterhek! Hellen Parkers! Waterhek! En als je niet gelooft, heb je water in je hoofd. Oogpunt! Waterhek! Tilburg! Waterhek! Hellen Parkers! Waterhek! En als je niet gelooft, heb je water in je hoofd. Leg je tuin niet vol met steen. Maar waar moet dan het water heen? Zet er dan veel meer planten in. Want voor de natuur heeft dat veel zin. Via de beurt kan je in het riool. Daar vonden ze een grote vetbol. Spoel geeft die vet door de play. Poep, plas, papier, die zijn oké. Veel zeedieren hebben plastic in hun buik. Ze eten het op tijdens een duik. De plastic soep die is niet goed. Dus let op wat je met je afval doet. Tsunami is een muur van zee. Als hij komt dan neemt hij alles mee. Hij ontstaat door een aardbeving in de oceaan. Klapt hij op je dan blijf je niet staan. Er is steeds minder drinkwater. We moeten zuinig zijn voor later. Korte douche is heel goed. Dat geeft de aarde heel veel moed.